Revel X, die we ook op de radio horen. Nou, dat hebben we zo verschrikkelijk vaak gehoord. Bij Revel X helpen we onze klanten groei te realiseren, omzetgroei. En dat doen we op twee manieren. Ten eerste helpen we ze om hun innovatie te versnellen en te verbeteren. En het tweede wat we doen is dat we ze helpen om hun digitalisering te versnellen en te verbeteren. We zijn actief in zowel B2B als in B2C. Onze eigen uitdaging is dat we meer B2B bedrijven willen bereiken. Dat we meer B2B bedrijven willen laten weten dat we er zijn en op welke manier we waarde aan ze kunnen toevoegen. We hebben specifiek gekozen voor BNR Nieuwsradio, omdat dat deel van de doelgroep dat wij wilden bereiken, daarvan weten we, en uiteraard ook aangegeven door BNR Nieuwsradio, dat zij veelvuldig naar BNR Nieuwsradio luisteren. En het leek ons evident dat we een kanaal moesten kiezen waar onze doelgroep op te vinden is. Het eerste wat we hebben geleerd is dat een spotje van 10 seconden en daarna een spotje van 5 seconden erg kort is. En dat als je echt een verhaal wilt vertellen, dan heb je wel een beetje meer tijd nodig. Wat we ook hebben geleerd, het is wel een heel goed medium om je naamsbekendheid in algemene zin te vergroten. Revel X, die we ook op de radio horen. Nou, dat hebben we zo verschrikkelijk vaak gehoord, dat we op een gegeven moment de indicatie kregen of het idee kregen dat dit echt een behoorlijk effect voor onze naamsbekendheid had. Waaruit we ook weer kunnen afleiden dat ons adverteren op BNR Nieuwsradio en in het FD een behoorlijk effect heeft gehad voor onze naamsbekendheid.